Een groot aantal keren per dag richt de meldkamer van de brandweer meldingen door van automatische brandmelders. In veel gevallen gaat het dan om loos alarm. Het is een van de redenen dat de brandweer dit soort wagens heeft aangeschaft. Het zogenaamde snelle interventievoertuig. In plaats van de grote tankautospuit zitten in dit voertuig maar twee brandweermensen. Donderdagmiddag waren ze onderweg naar een automatische brandmelding op de Geurjanslaan in Remmen. En Margot ook. Een hoes had zich met rook gevuld nadat de bewoner was vergeten dat er drie eikens op het vuur stingen. De brandmelder in de woning gaf dat door naar een commercieel beveiligingsbedrijf. En die schakelen de brandweer in, als ze geen contact kregen met de bewoner. In dit geval was het dus zeker geen loos alarm. De brandweer van Remmen was snel ter plaatse. Ze hebben de betreffende bewoner geholpen om het hoes weer rookvrij te krijgen.